Michelin heeft maar liefst 9 Biep Gourmands weggehaald in Limburg, meer dan de helft. We gaan kijken in Beek waar die wel nog is gebleven en in Meersen waar die is verdwenen. Ja, daar zijn er maar 6 restaurants in Limburg over met een Biep en jullie zitten daar nog bij. Wij zitten er gelukkig bij. Nog een opluchting. Ja. Nou, een opluchting. Ja, iets wat al 13 jaar eigenlijk bij ons erkend wordt door de Michelin. Superleuk. Daar zijn we heel erg tevreden mee. Ja. Ontzettend leuk ook voor iedereen die bij ons werkt, die iedere dag zijn best doet om dat mogelijk te maken. We hebben 13 jaar Biep Gourmand. Ja. Daarin is het natuurlijk zo dat je soms ook hier en daar wat moet laten. Je gaat altijd voor kwaliteit. Ja. De beste producten op de beste tijden. Maar dat betekent soms ook iets dat je gewoon moet zorgen dat je toch de prijzen strak houdt. En misschien zelf beter naar dingen gaat kijken om het toegankelijk te houden voor iedereen. Ja. Komt erop aan dat je wel moet duwen en trekken om die prijs onder controle te houden? Nou, dat denk ik wel. Ja. Ik denk dat iedereen die naar de supermarkt tegenwoordig gaat af en toe wel eens schrikt als hij ziet wat hij in zijn mandje heeft liggen. Of in zijn karretje. Ja. Maar ja, ook daarin moet je dan toch af en toe gewoon beter kijken. Beter inkopen. Misschien samen inkopen. Constant bezig blijven. Bij sterrenzaken heb je tegenwoordig vaak dat je moet beginnen vanaf 5, 6 gangen, zeg maar, in het menu. Ja. Maar ik neem aan dat je bij een Biep Gourmandzaak ook 3 gangen kunt. Ook 3 gangen, à la carte. Ja. Wij voeren nog, denk ik, als een van de weinige restaurants op dit niveau een à la carte kaart. Ook daarin de prijzen proberen zo scherp mogelijk te houden. Maar ja, je kunt bij ons een 3 gangen menu eten. Maar ook 4, maar ook 5, maar ook 6. Dan is aan iedereen wat hij wil. Ja. Iedereen beslist zelf aan tafel waar hij zin in heeft. Maar de drempel ligt dan wat lager. De drempel ligt misschien wat lager, ja. Ja, Michelin mag dan een mooie ceremonie hebben gehad in Maastricht. En nog ook een mooi gala-diner. Alleen achteraf waren de druiven toch een beetje zuur voor een aantal Limburgse restaurants. Dus ook bij jullie. Ja, helaas wel. Ja, we zaten net in de auto en toen denk ik toch even checken. Ja. En toen was hij weg. Ik denk, hè? Ja, we hadden hem absoluut niet zien aankomen eigenlijk. Nee. Sterker nog, we dachten dat we gewoon een dikke waren eigenlijk. Maar goed. Dus het kan niet zo zijn dat de Biep is weggehaald omdat jullie duurder zijn geworden. Terwijl de kosten van inkoop zijn natuurlijk wel gestegen. Nou, sterker nog, we hebben eigenlijk de afgelopen 2 jaar dat bewust niet gedaan. Dan genoegen nemen met iets minder marge, maar gewoon wel goed in de markt blijven qua prijskwaliteit. En dat hebben we bewust toen eigenlijk niet gedaan. Ja. Dus we zijn al 2 jaar hebben we de prijzen niet verhoogd. En des te groter de verrassing, zou ik maar zeggen, dat het dan toch gebeurt. Ja, ik denk dat dat wel de grootste verrassing is. Maar goed, nogmaals, we staan stevig in onze dingen en we weten dat we hebben gelukkig heel veel klandizie en de reserveringen lopen prima. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Weet je zelf eigenlijk nu wel van waar moet je überhaupt aan voldoen om die Biep te krijgen en ook qua prijsniveau? Nou, het laatste wat wij hebben begrepen is dat het tussen de 60 en de 70 euro voor 2, soms 3 gangen, dat zijn ze ook een beetje, met 1 of 2 glazen wijn en koffie. Maar goed, dat is in elke... en dat kun je hier zeker nog steeds ook doen. Maar het is net hoe je het zelf invult of inkleurt wat je kwijt bent. Maar je hebt toch zoiets van verdomme. Ja, in de auto heb ik heel even gevloekt.